Beste luisteraars van de Weekend Wake Up. Hier het eerste reisverslag vanuit Costa Rica. Costa Rica. Tja, iedereen tegen wie ik zei dat ik naar Costa Rica zou gaan, dacht gelijk aan zon, zee, strand, palmbomen, de tropische natuur, lekkere wijven in korte broekjes, noem maar op. En toen voor mij definitief werd dat ik naar Costa Rica ging, zag ik mezelf na aankomst al liggen op het strand. Ik dacht mooi de Nederlandse zomer vast te koppelen aan het immer zomerse klimaat van Costa Rica. Ik was eigenlijk een beetje bang dat mijn bleke huidje niet bestand zou zijn tegen de felle zonnestralen in dit land. Ik heb mezelf dan ook voorzien van een goede lading factor 30. Maar helaas zijn die flessen nog onaangebroken. Ook Costa Rica schijnt af en toe regen te kennen. En niet zo'n klein beetje ook. Sterker nog, in de 5 dagen dat ik hier zit, heb ik alleen op dinsdagochtend een aantal zonnestralen mogen ontvangen tussen de wolken door. Verder is het grijs, nat en koud. Nou, mijn werkplaats van dit moment ligt op 2 kilometer hoogte. En ligt tijdens de juiste luchtdruk precies in de wolken. Nou, wie de betekenis van de term in de wolken kent, is flink misleid. Zo'n pretje vind ik het niet als het buiten koud is en je geen hand voor de ogen ziet. En tevens heb ik de ontdekking van mijn leven gedaan. Ook in de wolken kan het regenen. Ik heb altijd gedacht dat het aan de onderkant begon, maar ik had het dus verkeerd. Dus, lieve luisteraars, wees gerust. Paultje heeft het qua weer ook even slecht als jullie. Wel voorspellen ze dat het weer beter gaat worden in november. Want dan is het regenseizoen afgelopen. Pura vida, of zoals wij altijd zeggen, de mazzel.